Achterpik. Achter. 3, 4, 5, 6, 7 en lopen maar. Jullie ritsmesiel door haast alle 22 inwoners mooi on de culturele reis en wij toch ik leuk mooi. Hoi, dit is Simmerie Friesland live vanuit Ritsmesiel. De allerlaatste douwe. Dit hier stond ik net achter toen ze die vregen van was een leuk programma op televisie voor de culturele haardstad presenteren. Het is heel cultureel wat we toch hier, volgens mij. Dat lekker? Ja, bouw vol conditie op, hè? Ach, bouw ontzettend conditie op. U ook? Ja, goed? Gaat goed? Ja, heel prima. Ja. Mooi. Ik dat hij meedoet. Ja, dit is eigenlijk wel een skiertnis. Ik heb die kant eruit. We hebben, dit is wel een act, maar ik zal eerst even vragen. Waarom ben je hem in beweging? Nou, wij willen natuurlijk fit blijven in Ritsmesiel, weerbaar blijven voor alle dingen die er om ons heen gebeuren. Dus sterk Ritsmesiel. Ze bouwen conditie op hier, want er komt genoeg op hun ik jek je al hier en hoe jek je sprutsen de heer komt Lauwert bij Gleeks om maar wat te nemen. Die komt daar aansten bij gewoon meestal terug de achtertuin en dat speelt hier een grote rol. Maar we hebben ik Snuf de Hoend, we hebben Wemboten en er is hier een Sjeu de Boelbaan. En Ritsmesiel, dat zucht er sa uit. Sterk, kom op. Linker spierballen. Zijtik. Want we blijven ook vrolijk. Op en op. We zijn zo vrolijk. En achtertikken. En lenig zijn we. Goedemiddag. Goedemiddag. Mag ik u wat vragen? Even sidestep. Jazeker. Binnen jullie hier aan te recreëren? Nee, we zijn aan het sporten. En doorgaan, hè? Eigenlijk wil ik u vragen dat ergens anders te gaan doen. Nou, nee. Doorgaan. Dat 5, is 6, ons 7, wetter 8. van wol. Nou, dacht het niet. Ik dacht het wel. Dacht het niet. Ik dacht het wel. Nou, ik dacht het niet, meneer. Ik dacht het wel. Kom maar op. Jullie moeten hier weg. Meestal, wij moeten hier de haak om jou te onlezen. Je hebt steen dus in het paard. Sorry, maar wij wonen hier. Dit is ons dorp en wij blijven hier. Nou, daar weten wij niks van. Nou, dat zal wel niet, nee. Nou, dat is dan jammer. Zo dan op deze kaart. Dan zie je hem toch dat hier niks is. Het is hier leeg. Nou, meneer, kaart en werkelijkheid, dat zijn twee verschillende dingen. Wij wonen hier, dat zijn onze huizen en wij blijven hier. En gaan jullie maar weg. Maar wij houden ons aan de kaart. Die is betrouwbaar. Nou, niks ervan. Wegwezen. Wij wonen hier. Kijk maar, dit is ons prachtige dorp. Wegwezen. Wegwezen jullie. Maar zo dan op die Wegwezen. kaart. Er is er helemaal niks geen ervan. kaart. Die zag weer wat anders interessants. Goed, geloof ik. Nou, kom op, wij gaan weer verder. Op de plaats, kom op. Ritsmesiel uit omdat het wel maar de culturele reis. Dit weer al een act daarvan. Waarom Ritsmesiel? Nou, Ritsmesiel is eigenlijk heel raar, maar je leest het wel op de borden van ANWB, maar als je op de kaart kijkt staat het er niet op. Als je het telefoonboek kijkt staat het niet in het telefoonboek. Dus het is eigenlijk zoiets van, hoe kan het nou dat er hier een plek is waar mensen wonen wat niet officieel bestaat?
Dat illustreert deze actic, hè? Van wij staan net op de kaart, dus de wip maar hoe de zinnen walst en dat willen wij net. Wat heb je nou al dienen met de bewoners? Nou, wat ik belangrijk vond was in ieder geval even om kennis te maken met de bewoners. Dus ik heb een documentaire gemaakt, iedereen geïnterviewd. En zo heb ik eigenlijk iedereen leren kennen. En tegelijkertijd toen ook gevraagd wat leeft er, wat speelt er en hoe is het om hier te wonen. En ook dat aan elkaar laten zien. Dus dan hebben ze op die manier ook weer wat meer dingen van elkaar leren kennen. En daar gaan we weer mee verder om inderdaad... Vervolgde maatje. Ja. Nou, we gaan eerst even een stukje van die film zien litten, die je al vertoond is op de Roemveertboord, die sinds maar een beetje het dwarpshoes hier is. Een fragment uit die film. Het is hier gewoon een feest. Heerlijk rustig en daar geniet ik van. Ja, het is hier ideaal, ja. Dat ken ik maar. Ik zou zeggen, neem een shot om je heen van zo mooi is het hier dus en zo lekker rustig. Ik kan me eigenlijk geen beter plekje voorstellen. Nou ja, het is net paradijs en zomers hier. Het is gewoon een andere wereld waar je in stapt. Ik vind altijd als je hier bent, dan heb je het gevoel dat je of je in een schilderij stapt. Je bent midden in de natuur. Nee, dat willen mensen goed met elkaar optrekken. Je wordt hier niet in de gaten gehouden, maar er wordt goed op je gepast. Mensen wennen je dus maar een heel soort plezier. Die film is maken. En nou? Wat we nu gedaan hebben is in ieder geval een vorm vinden om ritmemuziek op de kaart te zetten. Door ook te laten zien door deel van die schilderijen. Nou ja, dat we nu hier op de omroep het live op televisie zijn is natuurlijk fantastisch. Want dan kan iedereen weten ritmemuziek bestaat en leeft en wil wat. En we gaan er nog mee verder om te kijken hoe we het nog verder op de kaart kunnen krijgen. En verbindingen kunnen leggen. Niet alleen maar hier, maar ook in Friesland, de provincie Nederland. Hoe dan? En daarbuiten. Nou, het idee wat ik steeds heb is ritmemuziek op de kaart zetten. Door letterlijk kaarten te gaan maken. Dat we misschien wel een beeldend kunstenaar uitnodigen die met iedereen hier het ritmemuziek hun creativiteit loslaat. Iedereen maakt een kaart en die gaan we overal naartoe sturen. Karin Spanjaard, ik voorzitter van het buurtbelang hier en in topconditie heb ik reactie. We bedriegen toch de heek om Ljouwert, hè? Ja, best wel. Het is, en die komt? Die komt, dus we gaan het ermee doen. We hopen er het beste van met elkaar en dat we zo min mogelijk overlast ervan hebben. Maar ja, jammer is het wel van ons paradijsje, maar het is niet anders. Je bent er vrij gelaten noemde. Ja, kijk, we zijn natuurlijk al heel veel jaren ermee bezig. En op een gegeven moment, dan weet je, nou, je kan het niet meer stoppen. Het zij zo. Zo is het gemoed hier een beetje. En we willen allemaal lekker met ons leventje verder. En je kan wel blijven strijden, maar dat heeft toch geen zin meer dan. Maar net alleen nog die haak, maar er komt ik nog de asfaltcentrale en een afvalfabriek. Is het nog leuk om hier aan te wennen? Nou, het is, natuurlijk blijft het leuk. Het is, we moeten positief blijven. Hè? En hij staat er nog niet. We proberen wel alles voor elkaar te krijgen dat we er zo min mogelijk last van krijgen. En wie weet gaat het helemaal niet door. Daar blijven we gewoon stilletjes een beetje op hopen. En die culturele reis met Wouter Daan die je nou maakt, helpt dat? Nou, sowieso voor ons als eenheid hier in het dorp. Hè. We zijn allemaal, we zoeken ons plekje rust hier. We zijn allemaal wel aardig op zichzelf, maar we zijn er toch ook voor elkaar. En voor de saamhorigheid hier in het dorp is dit heel belangrijk. Het wil wat spelen, hè, maar die haak. Ja, tuurlijk. De woonboten zouden eigenlijk verplaatst moeten worden. Want ja, er zijn woonboten die krijgen overlast met geluid en met licht. En nou ja, zoek maar een plek en zonder overlast aan een ander. En nou ja, goed, het is dit nou project allemaal, zwaar het weg van naar je verbinding. Vind ik wel, echt wel. Ja hoor, gaat hartstikke goed. Dus. Mooi. Want hier op de achtergrond muziek, wat het goed is. En Willem de Vries zei in Noorderwien al, het zijn de pakers van Ritmemuziek op het trekzek. En ik zie je eens even op, maar hier is al. Pakers van Ritmemuziek, Sim van Noah Jitten, want ze waren zo op de radio. Ja, maar het is Marinus de Jager en Jaap Millekoop. Jo, heb ik de Roemveertboord hier achter u, waar de film ik al op vertoond is. En daar wie op een gegeven moment in die op een trekzak spelen en toen dacht je, dit wil ik. Ja, ik denk, dit is wel leuk. Misschien ook wel leuk voor de gasten die wij dan aan boord hebben. Alleen ik moet er nog even wennen om voor publiek te spelen. Ja, om je dat wel live op televisie, dus dat gaat goed. Misschien draagt dit wat bij om hoe die drempel heen te komen. Jo, Dient Hans Kofke, wat vind je mooi, jongen?
Nou ja, dat is een bepaald geluid in. Maar en ik dacht, nou dat is verrekt makkelijk. Dus daar pikken we schijven op. Want ik speel dus wat meerdere instrumenten. Een keyboard en een gitaar. En zo. Maar het is een heel hoog instrument. En een accordeon. Dus je moet natuurlijk je beste verdwanen met een beetje onder de knibbel te krijgen. Het is net samen wat. Het is net samen wat. Nee, we hebben een heel skof van dat wie Henk Bonnet. Die heeft dus leesjoen, een Leeuw. Die zit bij ons bij het Leeuw, dus Jannico. Maar daar zit ik dus ook bij. En dan speel hij op een trekzak. En dan moet hij bepaalde mensen van uw score. Die hier hem vregen dat hij uw leesje aan wil. En dan dienen we dan op Waarde Tune, op alle gaat leen. En dan weer van een man die bij het koortje in werkt, wat vrouw in weer erbij. En ja, die worden dus ook wel een maat. En dat hebben we hier zo'n acht, hebben we dat wel. Maar Henk Bonnet hebben we dat in. En nou zit je hem hier mooi op het bankje. Ik denk, je mag maar weer even wat spelen, als je hem dat willen. Ja, dat doen wij. Je hem dan net normaal in de simmer hit trouwens, hè? Dat weet je hem, hè? Oh nee. Nee! De Howdy Boys ben dat woord. Ik zeg het nog maar even een keer. Ja. De Yes It! Nou, misschien. Dan doen wij Yes die Friesland live. Maar we moeten eerst deze aflevering aan. Hier komen ze nog een keer mooi. Ik dacht dat het Simmermoen wezen zou. En daarna Douwe Heringa over het ontstaan van Ritsmasiel hier onder de reek van Ljouwert. Ja, Ritsmasiel, maar wanneer wie dat? De geschiedenis van dit prachtige buurtschip eigenlijk. Jan Willem de Koning. Ja. Wanneer jij wij van Ritsmasiel, voor het eerst in de geschiedenis? Nou, dat moet ongeveer 1500 geweest zijn toen de Harlinger Trekvaart gegraven is. We varen hier in een deel van de Harlinger Trekvaart. Dit is het Dijnemerak. Ja. En er was hier altijd een uitwateringssluis, een siel. En toen moest er in de Hegediek ook een brug komen. Nou, en als er een brug is, dan komen daar schepen. En die gaan daar aanleggen om te wachten. En die denken, oh, we kunnen ook even naar de groenteboer of wat. Hè. En de kroeg. Dus niet. En de kroeg. Maar de kroeg is veel later gekomen hoor. Die is pas in 1830 of zo gekomen. Oh, dat is eigenlijk heel net, ja. Ja. Maar ja, hij heeft er 100 jaar gestaan, toen is hij afgebrand. Ja, dat wie in 31? Ja, nog in 31. Ja. Die kant wat we zeggen is Dijnem. Dat is Dijnem, ja. Dat is Marsum. Dat blijft altijd een beetje apart, hè? Want dat zit ik in het telefoonboek en dergelijke. Nee, dat is ook heel lastig voor ons. Ja. Als de mensen ons opzoeken, dan zeggen ze Ritsmasiel. Ja, maar dat staat niet in het telefoonboek. Ja. Waar moet je dat nou zoeken? En als ze dan weten dat ik bijvoorbeeld op nummer 11 woon, dan moeten ze in Dijnem zijn. Maar als het nummer 10 is, dan moeten ze in Marsum zoeken. Ja, het blijft een beetje raar. Ja, dat is heel raar. Je hebt een mooi boek maar non. Ja. Want daar kennen wij die prachtige bregen die hier toen stieren. Ja. Dat is weer een aparte bregen, hè? Ja, het hier in Draaibregen. Ja, en die is hier tot 1954 geweest. Toen was het Haringsmakanaal klaar. En toen was de brug niet meer zo noodzakelijk. En toen hebben ze er een dam in gegooid. Ja. En een duiker waar je niet meer onderdoor kan varen. Ja, een beetje oneerbiedig. Ja, liefdeloos moet ik zeggen. Ja, dat is toch jammer voor dit buurtschip, dit bar. Ja, het hart was er een beetje uit. Ja. Dat is jammer. Wat zou er nou nog meer? Bloot het nog zo, omdat die heer er komt van alles omheen. Bloot dit nou nog zo bestaan, denk je jou? Ja, het blijft zo. Het wordt straks, als de haker is, ook veel rustiger. Want het doorgaande verkeer gaat er helemaal uit. Ja. We hebben hier heel veel trekkers die er doorgaan. Die komen straks langs een parallelweg van de haak. Dus dan hebben we daar minder last van. Dat is wel een voordeel. Okay. Het nadeel is dat we zo dicht erop zitten. Ja, bloot zo. Het bloot zo. Okay. Ja. Jan Willem de Koning, tieren dank. Ja, je moet er maar een celsje in de Ritsmasiel. Als je er toch in de fietsen, toch een soort meesken. Het is prachtig, blootprachtig. Jammer van die heek, eigenlijk jammer van die asfaltoven. Die komt er namelijk ik. Maar ja, het in het oors. Het in het oors uit Douwe Heringa. 24 huizen ben hier in Ritsmasiel. En maar liefst 10 wemboten. En wij staan op een hele krakkemikkige steiger. Maar daar stoot ik me even voor. We praten met Corrie en met Trienke. Corrie, je bent op de bootje achter u. Ja. Schande dat het nou als je verhoort. Ja, heel erg zonde. Ja, jammer. Ja, zeker weten. Stel je hem dan voort? Nee, absoluut niet. Nee, we blijven hier mooi liggen. Ja, hier zijn we aan gehecht aan dit plekje. Dus nee, dat doen we zeker niet. Nee, maar kom je hem nog in verzet of het heeft eigenlijk geen zin meer in? Nou, het is er al een beetje te druk nou, hè, die hek. En het is eigenlijk wel jammer, want het is eigenlijk de duurste variant eigenlijk van die dik. Bij Dijnem lag al een dik. Het hier volle goed keperwest. En er gaat zo'n mooi stukje natuur gaat er weg verleen. En je woont eigenlijk wel ergens oors wenjen, maar dat kon net. Kwamen de orenmeester met een beetje in verzet. Dus het had je wel zeer dien. Ja, echt wel. Ja. De verhoudingen waren er even net beter op, maar we zetten er doorheen. En ja. Is dan ook wel bij Kim nog wat mooi het project van Wouter Dane, de culturele reis? Ja, geweldig. Hartstikke leuk. Ja, heel erg leuk. Waarom?
Nou, die enthousiasme. En ook het enthousiasme onder elkaar ook. Dat is gewoon dat je dan met z'n allen even een team zijn als het ware. Dat is heel leuk, ja. Je ziet Nicky in de film, hè, beide. Ja, waar net. Ja, wie niet. Maar het is heel inspirerend. Ja, toch een uitdaging. Ja. Brengt het je weer dichterbij, mijn hoor? Ik denk het wel, ja. Nou ja, en het zet Rits Ziel even op een kaart, hè. Dat is echt heel mooi. Dus, toch wel, hè? Het komt wel op een kaart nou. Ja, zeker weten. Ja, absoluut. Doe je Mikkel Jeu de Boel? Nou, niet echt. Net echt. Nee. Maar het kan wel, want hier in Ritsemersiel, en doe voorzichtig op die stijger, Thomas, is een Jeu de Boelbaan. En die is hier kwam toch Marianne Middelkoop. Het wie jette iets aan waterstuun. Maar zij zei van ja, volgens mij hebben wij meer verlet van een Jeu de Boelbaan. En die kamer, en dat zocht er Zuid. Ja. Oh, goed zo. Een mobile, kijk, zou je hebben. Nou, we gaan wat kreekjend de stieren waarom, maar dat zou je goed kwam. Annette de Haan en Jeu de Boelbaan. Waarom? Nou, omdat het heel erg leuk is om iets te doen in de buurt waar je woont. En eerst was er een speelplaats voor de kinderen. De kinderen werden groter en de speelplaats werd heel oud. Het zou heel veel eisen met opknappen. Dus die is weggegaan en daar is een Jeu de Boelplaats voor gekomen. En ik denk dat het heel erg goed gelukt is. We hebben 2 avonden al dat de groepen spelen. En het is hartstikke gezellig om te spelen. Ja, want wat doet dat mooi, het buurtschap Ritsemersiel, dat je nou een Jeu de Boelbaan is? Nou, dat je elkaar iedere week een paar uur meemaakt. En dat is hartstikke gezellig. En we doen alles zelf, hè. De baan onderhouden, boompjes te geplant en het onkruid wegtrekken langs de kanten. En één neemt koffie en koek. Nou, de koffie komt van de boot en koeken neem mee en ik neem thee mee. En dan zitten we gezellig te kletsen. Dus het is echt heel belangrijk voor ons. En ben je daar roosters voor of gaat dat al jaar heel organisch? Nee, we hebben gezegd 2 avonden en dan kunnen ongeveer iets van 8 of zo spelen op een avond. Nou, er wordt op dinsdag en woensdagavond gespeeld. Dus dat betekent wel dat het wel een succes is geworden. Ja, kom je nou dan door me mooi om competities of... Nou, zover zijn we denk ik nog niet. Maar onderling wordt wel de punten opgeschreven iedere wedstrijd. En er komt wel een winnaar uit na het seizoen. Ja, Oké, dus dat wil je. Dan hebben je je eigen competitie eigenlijk. Ja. Wat vind je ook van het project Culturele Reis die nou hier in Ritsemersiel Delfstrutsen is? Ja, het lijkt dat het een succes is. Hele mooie dingen worden er gemaakt en gezegd, denk ik. En het is ook wel belangrijk, omdat wij toch erg onder de haak geleden hebben, de aanleg en de plannen, dat we nou eens iets leuks met elkaar doen. Er is wel verlet van? Ik denk het wel, ja. Streek onder het verliezen en Faruchin? Dat in ieder geval, ja. En trouwens, nog even hoe die Jeu de Pelotboekrafmootje, Jeu de Boelbaan. Komen Doeks en Calista er ik wel eens? Nee, die heb ik er nog nooit gezien. Ik weet ook niet wie het zijn. Dat is een beetje een gemene vraag van mij. Want Doeks en Calista, dat binnen de echte naam, want de artiestennaam, en dan kun je wat je vers op het haf, is Snuf de Hond. Ja, Snuf de Hoen, het mooi spelen. En ja, die wennen hier in Ritsemersiel. Maar laten we even zien hoe dat er om een tag is in de film. En actie! Hey! Hey! Fouke Tienstra, je bent de eigenaar en dit naast jou staat Calista. Ja, dat klopt. Die had onder de laatste 2 deel meedingen. En onder de eerste 2 wie het Doeks, hè? Ja, precies. Doet je Calista zeggen, dacht je voet, dit is een topper? Ja, dat zie je direct. Dat is ik een bepaald gevoel. Zie je een puppy en dan een mooie dikke stevige kop en zo. En dat moet hem wezen. Het ken het oors. Nou, hij je heel soort, je bent fokker en je bent trainer. Je hebt een heel soort op de hoenenshows West. Heel soort prijzen, ik woon natuurlijk, maar deze toppers. En op een gegeven moment komt dan de vraag van, goh, wil je mooi van een film?
Dat wie wel wat voor jou, of net? Ja, inderdaad. We gingen eigenlijk alles wel een beetje schoon. Met clubmensen en shows en oudrichtingswedstrijden. En toen kwam dit en ik denk, er is heel wat doorzit. Dus ja, een beetje bekroning op het werk. Ja, viel het zo? Ja, eigenlijk wel. Dat is iets, dat maken ze nooit weg mee. Zo'n film. Hè? Ja, zei we vregen van een orenfilm. Ik werd Making Of. Die trouwens dit hier in de bioscopen te zien is. Ja, dat is een soort maffiafilm is dat. En dan wordt de snuf deerzitten. Van het dak van een file en dan zitten ze hem deer. Oh. Maar dat vind ik wel leuk om mij te doen. Een vrij dure film met Tycho Gernand in de hoofdrol. Dus dat is wel een uitdaging. Maar Snuf de Hond ben ik een heel soort op beurzenwest en bij premières natuurlijk. Wat vond jou nou een mooi moment? Ja, het is een mooi moment. Heel mooi wie bijvoorbeeld het heropenen van het dierenmuseum in Delft. Dus juist alles wat met oorlog en dieren te maken had. En wie is schitterend. Dan roept Snuf met de parade door Delft heen, met Bas Muis. En dan op een gegeven moment naait Snuf uit en dan brengt hij de sleutel. Hij had een scheer om mijn nek met een lint. En dan brengt hij die bij de burgemeester of de wethouder en die knipt aan het lint terug. Joeg jou ook de mogelijkheid, want je kom ik op een heel soort squam dan om ik een oorbeeld van de Duitse herderdel te zetten? Jawel, Sjen laten dat zo'n hoen ik vertrouwd is. De meeste mensen denken van de Duitse herder is gemeen en die wil hoen pakken. En die pakt een keer zijn eigen baas, dat een beetje flauwekul praat is dat. Maar dat is niet zo. En dan kan Sjen laten, hij wil wel bieden. Maar hij is ook heel eerlijk en leer voor ben en zo. Je bent er heel wies mooi, want je hier in Calista of de huid wel vet verkeepje kan. Ja, heel vol, hele proteïeld, maar het nooit dien. Waarom net? Nou, hij is zo lang fokken om toppen te fokken en je hem dan niet en doe je hem even verkeepje. Dat is zinstrijdig, dat doe je net. Tenminste, ik niet. Hoe volle hien je er verkrijgen in? Nou, even onder u. Nou, ik wil er eigenlijk wel 2 auto's verkeepje. Laat ik het zo even horen. Maar we hebben het nooit in. Sambal, maar de hoen. Ja, inderdaad. Oh, bliksem, maar wel opletten, want je moet hier een tasstel nu natuurlijk. Die tas! Even zien, als Calista natuurlijk nog in topvorm is, en maar eens even zien. Hey, kom maar, Calista, kom maar. Ah, keurig. Kom hier. En dan brengt ze de tas weer waarom. Nou, dit is Calista. Daar heb ik vriend een trailer mee opname. En dat ging goed. Maar ik hier eerst Doeks. En die wie mij wat te zwier en te sterk. En dan gaat het net altijd helemaal goed. Simmer in Friesland live. Oké, dat doen we nog een keer. Doeks, kom. Het is zo sterk. Kom. Hé, we gaan langzamer in, hè? Die maas keer er wel. Kom maar. Ja, je maakt je wat mooi. Helemaal Simmer in Friesland live. En dit wie dan de laatste aflevering vanuit Ritsemersiel. Die Calista wie trouwens een Scots hier, dat ging prima. We hebben een heel soort op culturele reis west. En hier komt er meer duidelijkheid over hoe het nou verder komt. Worden wij nou culturele haatstad van Europa, ja of nee? Hier is er ook meer te zien van projecten dat wij al bij West binnen. Het BK in Jistrum, hier op een loft theater. De bewerking van Shakespeare in Skinnegoutum. Piepskoft in Oude Ziel komt ik weer waarom. Douwe is maar weer mooi best op die culturele reis. Wat hebben we het leuk gehad? Wat Iets van morgen. Hoe krijg je ze? Hartstikke leuk. Wat is daar nou vooral bijbleun? Jistrum vooral, erg leuk. Even denken, wat hier we nog meer? Want dat mij altijd zo nadenken. Snits vond ik dat wie vorige week. Dat vond ik eigenlijk ook wel heel erg leuk. Ja, alles dienen. Maar Drachtenweek, maar die trommelaars vond ik wel bijzonder. Warkum. Ja. Weer alles mooi, hè? Nou ja. Dus provincie is toch wel mooi te werk, hè? Dat is leuk. Ja. En er gebeurt een soort. Er gebeurt een heel soort. Best wel net te bieden? Nee, ik ben het bieden, nee. Snuf, ja. Nee, hè, ik ken heel goed mooi snuf. Moeten wij Oski nemen? Ja, we moeten Oski nemen. Helaas, ja, doffe. Maar we beginnen net uit zonder muziek. Want we zijn hier dus in Ritsemersiel. En Ritsemersiel, hier een verhaal. Er gebeurt van alles. Maar die herkomt Leeuwert. En dat zwaar het wel. Zo nou en dan verspild tussen de mensen en het project Culturele Reis. Zwaar het er weer voor dat mensen en ik weer bij me kon komen. Nou, als je het dan hebben hoe dat ze heel dichter bij Leeuwert komen. Vonden wij een heel goed idee om dan Anneke Dauma maar uit te nodigen. Om deze Simmer in Friesland live aan te sluiten. Zij is ik er ook onder gong geweest, maar de Frieske Johnny Cash. Maar dat speelt ze net, want eigenlijk is er maar één noemen mogelijk. Ja, een woonskip, hè? Het aardige stakken, denk ik wel eens. Maar ja, oké, het heeft hetzelfde aan. Dus dat doet ze. Oké, hier komt Anneke Dauma mooi, een woonskip, het woonskip. En Douwe en ik nemen afscheid vanuit Simmer in Friesland live. Bedankt. Tot de keer. Dag. Ritsemersiel, bedankt. Ontzettend. En Anneke, jongen. Jij.
Ilke en Etje, dat waren twee mensen. Heel doodgewoon, net als de rest. Ze wilden graag trouwen, maar ze hadden geen woning. En daar had het Etje geweldig de pest. Maar op een dag toen zuurt maar wezen. Ze kochten een harkje, het was wel niet groot. Maar ach, wat geeft het, ze waren gelukkig. En dan leidt die ark bij ons in de sloot. En we hebben een bosje. En het leidt aan de singel. En we hebben een harkje. Die is ons ideaal. En kom je nog rust bij ons aan de singel. Kom dan in een bosje. Gerust aan zakken. Ze trokken die skuit. Oh nee, maar op een keer zei plotseling Etje. Kijk nou eens Elke hoe dat nou weer komt. Ik zit in Podorie met de fietsjes in water. Er zit een gat als een vuist in de romp. Het water dat steeg snel en de meubels die dreven. De kazen verdreken die was toen heel groot. Want hier van beiden kon ze zwemmen. Ze dreven de deur uit op het avondspoor. En we hebben een bosje. En het leidt aan de singel. En we hebben een harkje. Het is ons ideaal. En niemand is kaal. En kom je nog rust bij ons aan de singel. Kom dan in een bosje. Gerust allemaal. Ze trokken die skuit toen vlug naar de helling. Daar stapte hij heel vakkundig het lek. En Etje ging toen de meubeltjes weer poetsen. Het plusje clubjes zag blauw van de drek. Ze leidt niet lang bij ons aan de singel. Toen kwam er een plusje, zo een met een pet. Hij zei, je moet hier fut wezen mensen. Je bent de stad met je woordje besmet. En we hebben een woordje. En het leidt aan de singel. En wat gezellig, hè? Is ons ideaal. Ons ideaal. En kom je nog rust bij ons aan de singel. Kom dan in een voorschip. Gerust allemaal.